Noordewien. Mei Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Nog een rondje, ik kom voor maar één prijs. Hurder, impeteer maar je kies. Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. Je hebt mij een gast om de tafel. En ik ben wat zeggen, dat is een googelaar. Heel simpel, maar daar zit wel een heel verhaal bij. Zo'n verhaal zelfs dat het er een shockboek zelf moest kreunen had. Meester Dijksma. Onvoorstelbaar Sahit het boek. En daarin zijn levensverhaal. En natuurlijk de googelerij. Want dat speelt een grote rol in je leven. Welkom, mooi dat is de beest. Ik vind het mooi. Hoe is het? Ja, na de coronatijd gaat het nog wel heel goed. Hè? De voorstellingen hebben we wat. En ik maak graag tennis. En ja, ik heb het hele leven dat erin werd als voor de coronatijd. Ja, leidt het leven bot stil? In de coronatijd wel. Hè? Toen, dat vond ik echt een... dat is ook de reden dat ik dat boek schreef. Hè? Want toen die coronatijd begon, toen zei er iemand van... de kerst wel aardig schroeven, dus schroef een hoop stukjes. Waarom schroef net een boek? Hè? Dat kerst nou nog schroeven. En toen is dat begonnen en toen had er een paar mensen mij lezen en zei je dat boek ontstond. Ja. Ik vind het heel mooi dat het nou klaar is. Had je er echt wel les van dat het via al je stil lijkt? Of wie je dit misschien wel een leuke afwisseling is even wat oors doen? Nou ja, dat schroeven dat kost dan de hele dag aan. Hè? Dat wie een hele mooie afleiding eigenlijk. Hè? Dat wie een hele mooie invulling van de dag eigenlijk. Ja. Maar goed, de pandemie is voorbij, gelukkig. Ja, gelukkig. Had ik wel iets onwerkelijks, hè? Ja. Nou ja, ik heb een collega googelaar. Die is op IC kwam en die weer na een week weer die voet. Dat weer heel confronterend ding. Hè? In het begin van de pandemie was het natuurlijk heel benauwd. Hè? Er is haast niks. Ja, later wie is gevaccineerd en wordt dat beter natuurlijk. Maar in het begin, wie is dat echt? Ja, het wie echt een groot gevaar wat op die loer. Hè? Ja. Ben je bot bang voor West? Nou, geen visite, oorlogmeter. Ja, ik heb me wel heel streng aan die regels houden. Al ik heb iets van. En die collega die overleden is, die weer dan in september nog bij ons. En in januari toen hier die te pakken en even later weer weg. En toen heb ik nog sprutsen op zijn crematie. Ja, ik vond het wel heel confronterend. Ik vond, er mocht dan minimaal bezoek wijzen, wist wel. Van, ging ik erheen of ging ik er net heen? Wist wel, dat weet ik nog, Maar ja, we hebben dat al die en ik ben heel blij dat ik dat die heb. En je bent er nog, als kwieke zontiger is, niet tussen. Ja, ik geniet nou elke dag. Ja, want ik vreeg je van hoe druk hij met? Nou, je kent nog een vaststelling dit, vaststelling dat. Je bent natuurlijk nog paard met Griet Wiersma en Pieter Wilkes, met Flims. Ja. Drukte genoeg dus. Ja, die voorstellingen, dat rent wat terug. En daarnaast heb ik nog een hele hoop orenhobby's natuurlijk. Dus ik verveel me aan die. Nee, wat ben dat voor hobby's? Nou, ik heb vanaf mijn 30ste hek dus tennissen. Dus dat doe ik nu al 44 jaar. Dat doe ik dan nog 2 keer in de week. Ja, en dan is en dat is ook sociaal, hè, want dan kost dus 2 keer op een maand kost hij met zijn groep maar wat ouderen. En dan is het even oeren en dan heeft je een heel mooi sociaal contact. En dan ben je nog even daarna met beweging bezig. Ja. En daarnaast maak ik heel graag screw, het googlen wie wat van. Ik screw een hele hoop voor het blad, de digitale informagie. En ik vind het heel leuk om dan daar stukjes voor te screwen. Dat geeft me dan wel aardig gauw. En dat vind ik dan ook heel leuk om te doen. Ja. Dat screwen, altijd al hoor? Nou, het is wel iets wat later ontstonden is, wist wel van. Ik zie het dus ook in het onderwijs en dan moest altijd voor screwen, maar het is wel van de laatste jaren dat ik er eigenlijk meer mee begonnen ben. Maar ook dan de papieren informatie, dan heb ik daar eigenlijk, doe ik nog wel eens een artikel voor schrijven, wist wel. Dan zie je het er eigenlijk wel in, wist wel van. En ik maak het nou dus heel graag, man. Dit boek is in het Nederlands. Ja.
bewuste kark west? Omdat Ja. lijkt je hem dat beter gewoon? Of woest het gewoon in Nee, het zo de- taalgebied zo groot mogelijk gaan? Nou, het is natuurlijk een boek wat googelaars heel mooi vinden. En ja, er zijn maar een paar Friese googelaars en meer kan ik nog niet eens Fries lezen. Dus het is, ja, voor de bereikbaarheid is het heel mooi dat het in het Nederlands is. Ja. Maar ik heb op dit boek een hele hoop reacties van googelaars van, die het prachtig vonden en ja, die eigenlijk zijn van, ja, het is correct of beleef ik mijn eigen tijd ik nog wel even van. Ja. Ze lezen een hele hoop herkenbaars. Ja. Dat googelen, hoe je dat begon? Nou, Waar bracht het virus over? Het is een beetje virus, hè, heb ik het idee. Ja, Eén keer besmet, kom je als- er nooit weer aan. als ik besmet ben, komt het nog met verhaal. Nou, ik ben 12 jaar en ja, ik had altijd last van astma. En ja, toen zei die dokter, toen ik 12 jaar, van... dan kun je beter stoppen met het voetballen. Weet je wat? Van, ik mocht heel graag voetballen. Bij welk vereniging zie je hem? Bij DWP, hè, in St. John's. Ik ben geboren in St. John's, Ja. ik zie het bij DWP. En daar ben je met grootste deel opgegroeid, zeg maar. Ja. Ik ben tot mijn 26e hek in St. John's gewennen. Bij de voetbalclub. Bij DWP. En ja, toen ben ik voor de klas gekomen in Wolvengeer. Ben ik eerst nog een tijdje op een delreis. Maar toen, ja, toen ben ik getrouwd en toen ben ik de wenning gegaan met mijn vrouw in Wolvengeer. En ja, dat is al een hele lange tijd wennen. Ja, Wel, 50 ja, jaar, denk ik. 50. net een hele orenwereld, maar toch een orenhoeken van Friesland dan wij hem wen hè? Ja, want zo, daar praten ze krom, hè. Ja. En toen... Wij net, hè? Nee, ik ben een echte Fries. En ja, toen hebben ik nog dubt met de band. Wist wel, wat zouden we die band leren, Fries of net? Nou ja, en op Strutten, daar praten ze in Nederlands of Kroon, maar toch ook Nederlands. En toen hebben we dus bewust gekozen voor dat we hun Nederlands leerd hebben, wist wel, dat wij Nederlands praten. En nou hebben we dan ik nog wel eens speed, wist wel, van ja, het is eigenlijk mooi als ze Fries kennen. Maar ze kent het heel goed verstaan dus, hè, van het is, ja, het gaat heel automatisch, maar mijn vrouw praat ik dan Fries en met hun praat ik dan Nederlands, wist wel, van... Het is wonderlijk een taal, hè? Dat je drie verschillende mensen zien je kennen, maar alle drie een oren taal dan praten Ja. kennen. Hè? Ja, dat is, en het is maar correct hoe je vaak beginnen, had ik het idee. Ja. De eerste ontmoeting is daarin heel belangrijk. Ja. En dat is dat dan letterlijk automatisch door. Hè? Van, als je niet in praat, zoals de Fries, praat automatisch Fries. En niet met Nederlands, je direct automatisch op Nederlands. Dat is heel, Ja, hoe je vaak naar deze beneden denkt. heel natuurlijk. Hè? Ja. Maar Tolweert, voetbal in Woenerecht. Nee jongen, en toen dacht ik, wat moet ik? En toen zei ik een advertentie van een schriftelijke cursus googling. Een schriftelijke cursus. Ja, en toen heb ik mijn heid doorhellen, want we al duur om dat te volgen. En zij is begonnen eigenlijk, wist wel. En, ja, en ik zei, googelaars vond het heel fascinerend. En zij ben ik dus eigenlijk in die wereld rollen. En dan eerst het liedoptredens voor de familie. En dat breidt zich steeds meer uit. En dan eerst op partijtjes. En ja, in die tijd hier ik amateurjon. Nou, en dan... Ja, want met alle respect, het is ik echt, je bent er van het eerst zo'n 40, toen was er nog geen YouTube, hè? Nee, dat moest... En hier werkt nog net 200 kanalen op televisie. En een crisis... Dus wij zeggen niet, hoor. In het dorpshuis. Ja, gewoon live. Hè, En daar van, kwamen googlers. Ja, daar zegt ik een googelaar af en toe. Of... ja, dat wie eigenlijk of ja, de zachtste googelaar op. Hè, want ja, ik heel gauw wie dan googelen. Dus dan gongst heen en dan gongst mij die googelaar. En leerde het volgens wat. Maar het eerste begin wie in die papiertjes kreeg, elke maand kreeg. Nou, zo'n stapeltje hele tinnen papiertjes. Nou, en het kostte, en die weer heel duur als nou na de tijd denkt van dat weer eigenlijk belachelijk is, toch? Maar ja, het wie het eerste begin. Ja. Ja. Maar ja, dan oefen je. Thuis. En dan trucs, oerdwaan, nog een keer. Nou ja, dan studeren ze die trucs in en dan proberen ze dat. Maar, weer maar wel. hoe dat wat? Ja, dat lijkt me enorm. Dus, ja, ik heb wel dat ik heel erg... ja, de presentatie lijkt me erg, wist wel. Van, ik probeer dus net dat het een trucje, een puzzel is. Maar ik probeer er altijd een heel mooi verhaal bij te betekenen, wist wel. Dat het, en dan een beetje grappig. Dat is bij het optreden eigenlijk, ja, leidsiekest. Ja. Ook optreden en dan zeggen ze altijd, ja, ik vind Google niet zo net zo leuk, maar dat grappige van die vind ik het heel mooi, zeggen ze, wist wel. Van, Ja, maar zit hem derde truc, ik ben net iemand, want Google is ook al leiden, hè?
Nou, psychologie, hè? Ja. Ja, was zo zei Het cruciale moment dat je met die kaart of het oors bezig bent. zo de moesten zintuigen misleiden. Ja. Hè? Doordat je een bepaalde blind spot neemt, zodat ik wel even net opletten en paf, en dan kun je ook je truc doen. Of Nou ja, dan kerst ik al bijvoorbeeld, dan wist ik hoe mensen jongen. En als dan de mensen aansjost, dan sjost ze daar ik aan. Hè? En dan kerst ondertussen dan een geheime handeling van. Hè? een beetje de heilige graal van het googling, denk ik, of net? Ja, afleiding, dat is de. En dan maken ze gebruik van de psychologie, dat de mensen altijd trot denken, aanvullen, weet je wel? Ja. Als er iets gebeurt, dan gaan ze automatisch denken van, nou gebeurt dat. En wat doe je dan? Dan maken ze een hele lietse uitslag en dan krijg je dat. Ja. Terwijl het brein, Het brein, dat gaat gewoon, die verwacht het wat en die vult dat in. vult dat in. Ja. Dat is eigenlijk waar het bij Google heel erg om draait. Je moet eigenlijk goed verstand van het brein, van de hersens had dus. Ja, Ja. de psychologie. Hè? Hij er wel eens op trollen, dat je het nieuwsgierig giet? Of alleen vanuit het perspectief van de Googelaar? Nee, want wat ik heel mooi vind, dat is psychologie. Hè? Ik ben lid van dat blad psychologie. Van hoe gedragen mensen, hoe denken mensen. En daar ben ik heel erg mee bezig. En dan heb ik nog een collega Googelaar die eigenlijk hetzelfde heeft. Dus we hebben heel hoop contact dat we erover praten. Hè? Hoe die presentatie, hoe kunnen we dat verbeteren, hoe kunnen we dat toevoegen. Hoe kunnen we die trucs beter maken. En dan is het heel mooi dat ze me hier zeggen wat hier in de webraad is. Dat vind ik een heel mooi contact, dat hij dat precies hetzelfde heeft. We praten er straks verder over, want het is het short boek worden trouwens, onvoorstelbaar. Maar überhaupt het hele verhaal van Meester Dijksma komt nog op tafel. Maar we gaan eerst even naar de muziek. Ja, we zetten nu daar met Pieter Wilkes. Nou, daar ben je regelmatig mee op paard. Ja. Together met Griet Wiersma. En we draaien het nummer Nog een Rondje. Hoe ben je bij Pieter te lonen komen eigenlijk? Of is Pieter bij jou te lonen komen? Nee, het wie 2015, toen 2014, 2015, toen hadden we het afscheidsshow met Terken. Ja, en dan krijg je dat hier in de webraad onderling van hoe gaan we terug, weet je wel? En toen werkte ik al 15 jaar met Griet en ik kom met Griet heel goed op, hier een heel goed contact mee en dan praten ik onderling vaak, hoe zullen we terug? Nou ja, en zij hier terug het Fries Jongensgala, die zijn een hele hoop contact met Pieter, hè? En ze zei, dat liep me wat om die erbij te vregen. Nou, en Pieter weer direct wild enthousiast. En toen is het begonnen dus. En toen hebben we dus eerst een programma maken met zijn trein. En het tweede programma, toen stuurde hij dit festival heel snel van nog een rondje. En toen vroeg hij, wat vind je ervan? Nou, en toen leerde ik het aan mijn vrouw. Ja, die zei, een prachtig festival. En toen heb ik mij maken dus hoe dat verder ging was. Ik heb zelfs nog dat die weer een clip opname hebben. En dat ik in die clip mij speel. Die is nu nog op YouTube. En dat ik muziekinstrumenten speel. Die speel ik niet echt. Maar die op achtergrond spelen. Prachtig dat dan ik nog eens een clip mee speel. Dat is toch fantastisch. En Pieter is fantastisch talent. Vakman, hè? Hoe die vestjes roken, dat is uniek. Hè? Dat is uniek. Ik vind het geweldig. We gaan terug met muziek van Queen. A Kind of Magic, ja, het lijkt voor de hoorn. Nee, maar It's a Kind of Magic, maar heb ik een speciale reden voor. Want onze eerste televisieopname met Terken, dat we even de zin verzetten. En ik begon in die show met een illusienummer met Griet. Dan liet ik van die hele grote dingetjes en die liet ik dan omheen en had er niks in ziet. En dat deed ik dan op het muziek van A Kind of Magic. Dus ik moest direct aan het festje denken, want dat was eigenlijk het begin van onze eerste televisieopname. En ik vind het een prachtig festje. Grote hit van Queen, A Kind of Magic. Slaat natuurlijk heel wat op mijn gast van Joert. Die ik zelf mee kwam, overigens. Meester Dijksma. Googler, maar in het boek, wat ik hier nou in mijn hoorn had. Het shockboek, zet ik hem er even bij. Dus ik de komiek neemt.
entertainer en van alles. Hoe zie je die zelf eigenlijk? Hoe ik mezelf zo. Is het een beetje een combi van een googler en Ja, die ik komiek vind, inderdaad? Nou, ik vind dus de meesten die moeten vermijden en entertainen. Dus ik vind het geheim net zo belangrijk. Ik vind als de meesten erom leidt zien en dat is daar een enorme klik mee heeft. En dat ze dan mij neemt in het verhaal, dat vind ik het mooiste, weet je wel. En dat ze dan, en daarvan genieten. Dat is fantastisch. Ja. Je doet dit al decennia lang. Wordt het met de jaren makkelijker? Nou, ik denk dat het ik wel een beetje leidt van dat ik dit al heel lang doe. Ja. En ik kom nog vaak thuis ook optreden, dan heb ik eigenlijk meer genoten dan vroeger. Want ja, en dan zie ik mijn vrouw, het weer geweldig. Ik hoor die mensen reageren. En dan ga je naar huis en denkt, wat weer dit mooi. Weet je wel? Van, ja, het is nou echt, het optreden vind ik nou naar volle meer genieten als vroeger eigenlijk. Weet je wel? Van, Omdat je het al zo lang doet? Of nee, omdat... ik denk omdat, ja, er was er relaxed erin en ja, dan krijg je steeds meer de klik met het publiek. Hoe staat warm, de wist hoe die mensen reageren, hoe staat een beetje stoere kerst. Ja, dat het een echt op dat moment een genieten wordt voor de toeschouwer en voor diezelf. En dat moet zelf ook uitstralen, want ja, als het uitstraalt van dit moet even, dan straalt het uit op een meezing, wist wel. Ja, dan moest ik een stuk energie erin lezen, wist wel, van power, en dan neemt die meezing mee. Ja. Dan moet zelf in een goede stemming wijzen en het publiek moet ik in een goede stemming wijzen. En dan heeft de klik, wist wel, als je beide in een goede stemming bent. Ja. Ja, als er was ik wel eens inhuurd voor een feestje en dan best een bijattractie, wist wel, van dan komen ze eigenlijk ergens oors voor. Dus pauze-act. Dan is pauze-act. En dan moest alles zeilen bijzetten om die mensen erbij te trekken. Maar als die mensen echt voor die komen, en dat wie ik zag bij die theatershows van ons, of een vereniging die huurt die in, ja, dan komen die mensen echt voor die. Dus ik kreeg nog, ja, 4 januari heb ik nog met Griet hebben een programma die van OSW in Wolvengeer. Ja, en dan ben ik meestal hier dus op de televisie zien. Maar die kwam echt speciaal, die jongen voor u. Nou jongen, het weer een fantastische jongen. Maar dan stiert ik al een beetje met 1-0 voor, hè, denk ik. Nou, dan stiert inderdaad met 1-0 voor. En dan werkt het makkelijker. Ja. Griet Wisma, de naam valt alleen. Die had alleen op Pieter Wilkenson, maar liet ze tagen. Had hij een proef van leerd? Ja. Het jongetje 84, toen weer Jos Huisman, die zocht een aantal artiesten bij mijn anderen. En mijn hoop afwisseling en dat je de lachcarousel. En dan zie je een bandparadijs bij. Jos die zong zelf. Mijn zangeres Joke. En Terken zie je erbij. En ze zochten er nou wat extra's bij. En toen hier die bandparadijs die hiermee kreeg in Oranje Woud. Nou, hij zei, die doet het wel aardig. Nou, toen moest ik eerst even voorgoogelen. En toen zeiden ze, nou, dat is wel leuk. En zo is het eigenlijk begonnen. Maar ja, Terken wie in die tijd natuurlijk de hoofdman. En ik hoorde hem in die tijd eigenlijk wat meer bezig met googlen. Dat vond ik heel belangrijk. Maar ik zeg, ja, dat is met hele eenvoudige middelen dus. De zaal enorm in beweging krijgen, maar die lach die hij bracht. Nou, en dan is er eigenlijk, hoe kan ik dat googlen? Ik een beetje smeuiger, meidje. Nou, zo is het eigenlijk begonnen. Dus op dat gebied heb ik eigenlijk wel een hele hoop leerd van hem. Hè, hoe hij dat deed. Ja, hij er helaas net Nee. meer. Gewoon verlies eigenlijk, hè? Ja. Ik ga nou nog mensen, ja, die dan kom ik daar en die zeggen ze dan van, daar hebben we mensen. Ja, wat weer dat mooi, hè? Die programma's met Terken, hè? Oh, wat weer dat schitterend, afwisselend. Maar ja, die winnen dan ik fan van Terken, hè? Want hij hier wat fans in Friesland. Ja, weer begrip, hè? Het weer een begrip. Ja. Hij wie gewoon, maar hij treedde ik dag en nacht op. En dat wie ik zien leven, hè? Als hij op het toneel stond, dan leefde hij. Ja. Dat wie zijn wereld. Ja. Het toneel. Ja, jammer dat zo je toch, nou, relatief... Ja, als ik met Toon Hermans zei. Ja. Toon Hermans vond ik fantastisch. Ja, de tien in 40 wordt toch Ja, wel jong. belangrijk. Maar, ja. Je bent er nog, je hebt een prachtig boek geschreven. Toch even waarom in de tijd. Want je bent onderwijzer worden, hè, leraar. Ja. En toch dat googlen had altijd in je leven zitten dus. Dan show ik Waarom nooit helemaal de professionele kant dienen? Dan show ik wie
ik ben in 1971 ben ik onderwezen geworden. En toen wie het onderwezen net wat het nou is. Als het in 71 om 11 jaar, dan ging de school uit. En dan wie je zelf ik leer. Dan ging die onderwezen, die ging naar huis. En dan is het hele hoop tijd om er wat naast te doen. Dus dat wie ideaal, dat is de naast dat Google is. Want dan wie het helemaal vrij en dan kon ze vol optreden als woest. Ja. Dus, maar ik heb dus meemaken, ja, dat onderwijs, dat wordt steeds een groter bouwwerk. En ja, dat nam dus ik steeds meer tijd van die. Maar ik heb dus krijg in de goede tijd zitten. Ja. Nou ja, ik lees op de achterzijde van een boek bijvoorbeeld. Dat je vooral ik zeggen, meestal dus Fred Kaps en Ger Kopper, wereldkampioen. Ja. Dat zijn natuurlijk de full profs. Ja. Die ambitie hemzelf nooit horen dus. Nou, ik trouw dat ik die teksten ermee maken, voel ik wel op in de Google-wereld. En dan heb ik altijd de Nederlandse kampioenschap mee. Eén keer in het jaar heeft die Nederlandse kampioenschap. En toen in 1986, toen weer de Elfstedentocht. En toen kwam ik ineens op het idee om een Google-nummer over de Elfstedentocht te maken. En toen heb ik in een Amerikaans boek een truc lezen dat hij een kaart trok en die kwam te vastkijnen met een afschut stukje in een ijsblok. Ik denk, dat is mooi. Dus daar heb ik een hele conferentie en een heel nummer omheen gebouwd. En toen in 1986 dat ik meedeed met de Nederlandse kampioenschap met wie in Slagharen. En ik weet het nog goed, dat wie op een snijde morgen. En ik begon als eerste. En ik praatte eerst hoe dat die Elfstedentocht op verschillende manieren van kerst. Je kerst hem rennen, op een redens, op een fiets. Op een step zelfs. Maar ik kerst hem ook op een Google manier. Maar toen kwamen die meesten direct in een stemming, wist wel, van Elfstedentocht. Dat wekte een gevoel op. Nou, en ik kwam steeds weer, jongen, nou, het ron als een trein, hè. En toen hield ik die eerste prijs. En dan juist er niet eens bij, hè. Dan heeft die bekende Googelaars, die gaan maar die praten. Paul Daniels, wie ik, dat is die bekende Googelaar uit Engeland, die hier en daar de show had, hè. Die wie ik op dat congres. En die kwam in de pauze in de buurt en hij zei, er wie een Googelaar en die hier maar een stuk ijs en er zit een kaart in. Dus ik maak er helemaal de blitz mee. En dan juist er niet een keer bij, hè. Ja. En ja, toen heb ik nog een keer mee die in de late night show van Peter-Jan Rens. En toen belden ze me op Scala op, had ik de jongens, ik meidwaan in die show, de late night show. En in 1 minute of fame. Nou, ik kwam eraan en ik zag hem naar in. Hij kwam buiten, hij had een hele grote herdenshoen. En hij kwam daar in die romte en hij zei, nou ja, heeft ik wat bij die om te googlen? En ik die een trucje. Oh, hij zei, mooi. Ik die nog een trucje, nog een trucje. Hij zei, dit doe wel ik, jong. En het zou 1 minuut worden. En het werd een item van 8 minuten. En dat heb ik nou nog op mijn YouTube staan, wist wel van. Maar hij vreeg ik, ja, waarom is net beroeps worden? Ja, dan heeft toch een gezien. En ik denk, ja, waar maakt zich me druk om? Ik heb een mooi beroep. Onderwijzers vond ik prachtig. En die hopen daarnaast, dat weer geweldig. Dus dat heb ik altijd zo. Misschien ook omdat je zin in die stress hiest. Nou, zo dan maar dan maar scoren, hè? Maar dan moest, hè? En dan moeten boekingen komen. En dan moet het, hè? Ja. Dus, nou, en zei je dat eigenlijk altijd blank. Maar die Peter-Jan Rens, die stelde eigenlijk dezelfde vraag. Maar dat zei blijkbaar ook wat hoe dat is het leuk horen was op die manier. Ja. Maar ja, misschien toen ik wel leuk was. Hè? Maar zo, ik was een enorme liefhebber. En ik vond het meidwan aan die Nederlandse kampioenschap vond ik heel leuk. Want toen ik dat nummer dien hier, toen was er een Goochelaar en dat was Kees Schoneberg. En Kees Schoneberg, die bracht dat googelen eigenlijk, zat ik dat ook door, maar een hele grappige tekst. Hij werkte bij de VARA, hij leidde ik de meezing op en zo. En hij is ook journalist geweest en die kwam na de tijd bij me en hij zei, zo, dat was een heel mooi nummer, mensen Dijksma. Hij zei, dat hij toch mooi betaald al jaren. Ja. En hij zei, en een mooi onderwerp. Ja, ik zei, ik ken nog wel een mooi onderwerp. Ik zei, afval, dat zit volgens mij. Ik wil een mooi nummer in, wist wel. Een Goochelaar en dan afval. Ja, hij zei, jammer dat ik zelf net op dat idee kwam. En toen begon hij mij alle brieven te sturen met alle grappige teksten en trucs. Maar ja, jongen, ik hield maar die lachcarousel, ik heel druk aan mijn teken. Ik denk, jongen, ik doe eerst wat rustig aan. En dat had eigenlijk jaren duren. En toen in 1994, dat wie 9 later, toen die ik nog een keer mee.
Maar een nummer, ja, wat ik eigenlijk in de lachcarousel deed. Dat waren wel bekende nummers, maar dat wie heel geroutineerd, wist wel. En ze hier wat een nachtclubsetting. En ik hier direct contact met het publiek, dus het rond als een trein. Dus, en hij zei, dat is wie een prachtig mooi nummer, maar hij zei wel maar alle bekende dingen. Hè. Maar hij zei, hoe zit dat eigenlijk met dat afvalnummer? Hij zei, dat is nooit van de grond komen. Hij zei, zou we dat zelf wel? Zou dat maar zijn twaan wel? Ja. Nou, ik denk, dat liep me wat. Toen ben ik een jaar lang, elke maand, ben ik naar Hilversum, want hij werd in Hilversum, op een del rijden. Nou, en dan weer wat aan het praten, aan het brainstormen. Maar ja, ik zei, er moest wel doodskroes de tekst, want hij wie tekstcrewer. Hij had ik wel van cabaretiers en zo, van Fons Jans en Oren voor. Maar ik zei, dan moest die tekst wel betitskroegen. Want ik zei, die moet ik van buiten leren. En dat is een grote handicap. Van buiten leren precies hoe ik die tekst zei. Nou, hij hield heel snel die tekst en dan kwamen we bij me en we zien alleen maar wat te praten. Hè. En ik zei, moeten we net eens wat oefenen? Want ik zei, volgende maand dan is die wedstrijd. En het wie in Lauwert, dat die Nederlandse kampioenschap in. Ja, hij zei, jongen, oefenen, dat is voor de dom. Hij zei, dat is net Nou, ik zei, dan moeten we dit toch een keer terugnemen hier in die huiskamer. En toen hebben we een keer terugnemen. En dat weer zak knullen, jongen. Ik denk, jongen, hoe komt dat, hè? Nou ja, hij zei, dan doen we nog een keer daar in Lauwert. Hè? Dan gaan we in zijn kamer en dan doen we nog een keer. Nou, toen hebben we nog een keer, toen ging het al iets beter. Maar ik denk, dit komt net goed, hè? Dus ik zei... En toen moesten we optreden en toen weer er zitten wel 300 mensen in die zaal in de harmonie. En ik kom op en de inleiding weer voor mij en ik die de inleiding in het Fries. Maar ik hier direct een klik en die mensen die zeggen alle omheen, wat is dit? Een googelaar die het hier in het Fries doet en die je kan verstaan. Hey? Die mensen zijn heel raar om zich heen. En Kees Schonenberg die zie het in de zaal. En die stond er niet eens op. Ja, hij zei hij doet het in het Fries. Maar hij zei, we doen even mijn ondertiteling, want ik ben de vertaler. Maar hij vertaalde dat met een hele grappige tekst. En toen kwam hij op het toneel. Maar toen gingen we die hele zaal heen weer in de klem, hè? Over voorsprong. Jongen. Dat is net maar hier een trein op voor, toch? Jongens, en iedereen brutst de zaal uit. Ja. En het is wat wonderlijk dat je een nummer waar je 2 keer die in hebt, dat je daar de zaal mee had. Maar ja, ik hier dat door die lachcarousel natuurlijk wel een hele hoop ervaring. Hè? En ik ben nooit zenuwachtig of zo. Hè? Ik denk, nou, we maken er het beste van wat we kennen. Maar dat weer fantastisch. En dan winnen we Nederlands kampioen, maar is het waar. Ja, is toch prachtig? En dan hier ik in je meid hier, die weer manipulator, die komt met biljartballen, die komt alles, jongen. Die oefenen, nou, ik weet niet hoeveel uur in de week. Ja, die kon er net bij, hè? Dat hij geen Nederlands kampioen was. En wij wat vaker oefenen. Ja, dat vind ik dan heel grappig. Hè? Hoe werkt dat? Zit daar een soort jury? Of een soort publiekstem? Nee. Er zit een vakjury, hè? Maar 2 lekenjury. Maar er zitten 4 vakmeesters. En die showen de techniek en de presentatie. Die zitten dan cijfers aan op een stuk of 6 zo'n onderdeel. Ja. Ik heb het uniek gevonden. Dat we daar een Nederlands kampioen worden. En wat bleek, jij erin hier de naam Toon Hermans voel al even. Ja. En dat Toon Hermans ergens goed wie timing. Ja. Op het goede moment, het goede geluidje of het goede woordjes en bepaalde zin in bepaalde tempo. Nou, timing is alles. Ja. Dat is voor een optreden heel belangrijk. En dat is voor hem natuurlijk ook zo. En zeker met goocheling. Ja, timing is het beste. Timing is heel belangrijk. Ja. Hij had ik een heel mooi... Kies dat leren of hij dat van nature eigenlijk nodig? Moest ik wel wat gevoel bij hebben. Hè? Kerst wel bijschaven. Als het van Toon Hermans De Duif is dood. Nou, dat nummer heb ik jongen en een luistering in een deuk. En ik heb het nou heel vaak jongen, maar dat weer toch een fantastisch nummer. Maar ik heb een hele hoop boeken van Toon Hermans lezen. En hij laat lezen, ja, hij ziet het dan in een jury en een amateurwedstrijd. En daar kreeg je het idee van het nummer van De Duif is dood. Hè? En dan ontstond dat letters in zijn hollen. Maar ja, sorry, ik een hele hoop grappen verzamelen en timing. Ik heb alle dvd's van Herman Vinkers, want die weer ik fantastisch in. Hè? Ja, dat wordt de Herman Vinkers van het goochelen genoemd. Ja, ik hier toen een interview met de Lauwerte krant en die kwam en die kreeg, hij zei, ook dat zou dan best wel eigenlijk de Herman Vinkers in de goochelwereld. Maar ik weer een enorme liefhebber van die shows van Herman Vinkers, dat weer een unieke man. Droege humor, wutgrapjes. Ja, en daar werd timing en is alles. Hè? Die man wie ik zo goed in timing. Ja. Ik heb wel eens ik treed een keer in Kolm op en ik koer die beheerder heel goed. Ja, hij zei, vorige week hebben Herman Vinkers hier aan.
En hij zei, toen was hij nog bezig met de ontwikkeling van de show. En dan hier een stuk die en in de pauze zei hij, dan zeggen ze maar om erin. En hij weer maar aan het prevelen. En hij weer maar bezig met die show. En dan vind ik dat leuk om te jaren, hè, hoe die meesten en ik bezig ben om zijn show te maken. Hè? Geweldig. Ja, want wij zien vaak het eindproduct. Ja. En dan echt nog weer op televisie meestal. Ja. Dan is het helemaal gemonteerd en vaak oefenen. Maar bij die eerste versies, hè, de try-outs, ja, dat is het plakken knippen eigenlijk nog. Hè? Ja. Ja. Uitgooien. Heb je dat bij het googlen wel eens die, mijn vaststellingen, try-outs doen? Nou ja, zo. Of Met die verloren het er- voorstellingen van, wij moesten met tagen, zo, wij hier ongeveer oorlier of 2 jaar die we zijn rondje door Friesland. En dan moest hij een nieuw programma maken. Maar zo, ik hier het voordeel dat ik jeugdvoorstellingen die. Dus dan probeer ik die trucs, die probeer ik uit in een jeugdvoorstelling, want dan kost hij wat mij stoeien. Dus dan stond het eigenlijk bij je nou voor. Want zit daar nog verschil in tussen jeugd en volwassenen in de cel? Ja, zoals je googelt voor band. Hij is de band van 4 tot en met 18. Dat neem ik naar de Sinterklaasleeftijd. Die geloven nou in sprookjes, in wonderen. En die kerst, als dan iets dom doet, dan kerst dat helemaal meespelen. Maar die band en die geloven erin. Maar als ze dan hier 8, 9 hier, nou dan krijgen ze die leeftijd van, dan geloven ze er niet. Ik neem meer in Sinterklaas. Nou, en dan begint het al een beetje over naar dat grappige, wist wel, van met de teksten, dat is de. Want ook dan een voorstelling voor een legere school, door een basisschool. Dan zeggen ze die leerkrachten heel vaak, want hij is toch een gelaagde voorstelling. De grapjes en de mopjes die binnen van die ouderen en van de volwassenen die er zitten. Ja. En het oren was dan spelers, dat is dat voor die liedse band. En daardoor is een hele mooie gelaagde voorstelling. Dat die van die band, dat van 4 tot 12, dat ze dat allemaal mooi vinden. Ja, dat is een heel mooi proces. Hoe ontstaat dat? Ben je daar heel bewust mee bezig? Of is het gewoon die manier van denken? Nee, dat doe ik wel heel bewust. Als ze zeggen van, een voorstelling ja, van groep 1, 2, 3, 4. Nou, dan doe ik helemaal op die manier van, ja, dan is het we maken fouten of domme ding. Dan lees je een deuk, weet je wel? Maar dat kan je dan helemaal uitspelen. Ja. Maar dat het een gelaagde voorstelling, dan hoor ik een hele laag van die grapjes ertussen terug. Heel prachtig. Een vakgek. Zo maak ik het wel neer, maar toch een net. Dat zei mijn vrouw wel. Die zei, nou ja, ik ben er eigenlijk de hele tijd mee bezig. Hè? Nog steeds. Ja. Ja. En ik bedenk nog steeds nieuwe dingen. Dus, hè. Ik heb dus mijn kaarten heb ik een hele nieuwe manier, methode ontwikkeld. Hoe ze alle trucs van kerst. Want vorig jaar kreeg ik na de coronatijd hier in de NMU hier een Fred Kapsdag. En toen hier ik een truc van Fred Kaps, die snel naar Schenkest op YouTube, die zelfs in Amerika in de Ed Sullivan Show. En die truc, ja, die heb ik helemaal omwerkt met een hele eenvoudige methode. En ja, daar heeft dan ik nog een spuitbus bij nodig, hoe ze die kaarten daarmee bewerkt. En dat heb ik helemaal zelf uitdokteren. En toen heb ik op die Fred Kapsdag heb ik die methode uitlijn van die truc van Fred Kaps. Nou, Uitlijn? Ja, op zo'n Fred Kapsdag, daar zitten die googelaars en dan was ik weten hoe dat gaat. Maar dat was dan net geheim, hoor? Nee, ik ben van het delen. Hè. Nee, ik deel alles. Ja, want Ja. in die wereld was ik een productrucs keepje, toch? Ja, Dat had men rjochten te krijgen Ja. en toestemming om het te broeken op een podium. ja. Dus er zit een hele zakelijke kant best aan, hè? Ja, hij is in Nederland hij is dus 3 van die Google-winkels. Hè, en ja, die verkeer je dus trucs, boeken en zo. Dus, hè, die zitten in Velden, bij Amsterdam. En dan hier in Brabant. En ja, die verkeer boeken en trucs. En ja, die meesten die ze betaald hebben, die moeten dan, die krijgen daar ik geld van, weet je wel. Ja. Ja, die ruchten. Maar ik probeer het even voor te stellen. Dus dit mensen van het publiek, bij alle Googlers, is het dan kraakstil omdat ze heel nieuwsgierig zijn wat u uitvoeren had? Hoe werkt dat zo. bij Googlers onderling? Nou, zoals ze kennen mij, als iemand, dat is altijd grappig. Dus hij had al een instelling van, Ze gaan er al voor zitten. begin, dit wordt wel leidjes, Ja. toch? Van- Mensen Dijksma, zullen Ja, ze tegen zeggen. mensen die... Mensen Dijksma. Mensen Dijksma. En dan gingen ze maar de instelling van, ja, dit wordt grappig. En ik steen er zelf altijd van, nou ja, ik ben googelaars, wist wel best wel een beetje scrutten. En ook dan na de tijd, ja, en dan zei ze, het weer onvoorstelbaar, hè. Hoe grappig als je dat dan brengt, dan denk ik, nou,
wie dit dan grappig of zo. Dan maakt zich toch... Hast die verwondering nog steeds dus? Ja, dan, van goochelaars heb ik nog altijd tijd. Of heb ik nog altijd dat ze denken van... Ja, dat ze dat grappig vinden. Hè? Dan denk ik, ja, je kennen dat nog wel eens of zo. Nee, dat is altijd... Pak ik ze dan... Maar ik kan ook wel improviseren. Dan schudden me alle dingen te binnen... die ze dan heel droeg en grappig vinden. Weet je wel? Of het ze dan om leid worden. Ja. Maar ja, ze vonden die trucs toen heel leuk die ik uitvond hier. Ik kreeg een tijdje later een mail van hier en die zei... die 3 trucs die is dierst... Nou, die stuur me even op, zeg maar in wat het kost. Ja, ik zei, jongen, dat moet zelf maken. En ik stuur me daar in het boek. Hij zei, dat wie geweldig, geweldig. Maar die heb ik later dus het boek opgestuurd. Maar ik zei, nee, die trucs met mezelf maken. Maar ik ben daarna nog naar 2 Google verenigingen geweest... waar ik diezelfde lezing die heb. In de Google-wereld, dan heb ik in Nederland heb 20 Google-clubs... en in Noorden is ik Googelaars uit. Ik ben een hele hoop verschillende Google-clubs geweest... dat ik dan vertelde op mijn manier van googlen. Ja. Het verenigingsleven. Het verenigingsleven. Had je in Friesland nog Google-clubs? Ja, we hebben de MRF, de Magische Ring Friesland. En daar ben ik al... zo'n 50 jaar lid van. Dan moet je haast een erelidmaatschap krijgen. Toen ik 50 was, toen hebben ze mij erelid maken. Maar ik ben al vanaf 2003 ben ik alweer voorzitter van die vereniging. Nog wat 20 jaar. En dat vinden ze heel mooi, omdat ik een heel groot netwerk heb in die Google-wereld. Ja, nodig ik dus heel makkelijk mensen die bij ons komen willen. Ja. En dat vinden ze prachtig. Ja. Maar ja, dus juist eigenlijk dat het verenigingsleven, dat wordt oerl minder. Hè? Als nou, mijn vrouw die zit bij Vrouwen van Nu. En daar is op het ogenblik ook een hele hoop gedoe, omdat het ledenaantal zaken... en dan zitten ze met bestuursfuncties. En eigenlijk is het met de Google Club precies hetzelfde. Vergriezing? Ja, wie een vroeger 30 leden bij nog nog zien. En dan denk ik, ja, daar zit ik nog 2 jongeren bij... Maar dan denk ik, ja, oorlog verhoort dat verenigingsleven op het ogenblik. Hè? Dat is echt heel jammer eigenlijk. In die wereld, om het zo maar eens even te drukken, is de horen een keer om het wat in stand te horen. Ja, want uw secretaris, Peter Planninga, die is dan een ik overleden. En secretaris internet. Dus omdat ik makkelijk screw, doe ik dat er ook bij. Dus ben ik nog voorzitter, secretaris. Ja, maar goed, je bent ook zondiger. Ja. Ik hoop dat je hem er nog heel lang binnen, maar het hoort ook een keer op natuurlijk. Nou ja. Ja. Maar het giert. En je zit hier rond tafel en we gaan weer muziek draaien. In dit geval van ABBA, I Have a Dream. Ja. Dat heb ik heel bewust gekozen, want ik krijg vaak mijn muziek. Dan begint het bij mij, dan komen er allerlei ideeën. En dan ontstaan er allerlei presentaties bij Google Trucs. En toen had ik dat een keer een dream. En toen dacht ik, ja, dat is eigenlijk wel een hele mooie presentatie over een droom. En ik krijg zelf een trucje maken met krantenpapiertjes. En, en toen... oh jee. Toen is er een hele tekst bij ontstond. Ja, en, ja maar maar even uitleggen voor de mensen die het op de radio jaren. Er was een stapeltje papier van kranten in de hond. 5 krantenpapier. 5 krantenpapiertjes, ja. Voor en achter. Ja. Maar ik begin dan altijd met van, ik word vanmorgen wekker. Mijn vrouw ik. Maar mijn vrouw die wie helemaal bezwit. Ik zei, wat is er met mij? Ze zei, ik droomde dat ik van Wolvenkeer naar Lauwert fietste. Nou, ik zei, ik had een volle leukere droom. Want ik droomde dat ik tussen 2 mooie vrouwen lag. En toen zei ze, wie ik hier van die vrouwen? Nee. Ik zei, wie is even op een fiets van Wolvenkeer naar Lauwert. Maar die weken daarvoor, toen had ik een hele rare droom. Ja, eigenlijk wel een mooie droom, want ik droomde dat ik 4 van die krantenpapiertjes had. En in mijn droom verloren 1 van die papiertjes in een briefje van 50. En in deze tijd is het natuurlijk heel mooi, want ik heb een hak vol met krantenpapier. Ik maak ze er niet eens verschieten. Ja, alle 4 van die briefjes verloren in briefjes van 50. Ja, ik wil je... Nou, dat was een schitterende droom. Maar toen werd ik wekker. Maar toen was het 1 van die briefjes geen krantenpapier. Nee, maar ze waren alle 4 krantenpapier. Want dromen binnen bedrag. En dan lees ik voor dat er op die papiertjes, er staat dan een advertentie. Ja.
man mijn ondergebit, zieke vrouw mijn bovengebit, om samen apen uit te eten. En zo heb ik dan een aantal advertenties. En dan komen mijn advertenties over boeren. En dan heb ik een truc met boeren. Nou, zo is die presentatie ontstaan. The dream. Ik ben er altijd een beetje kriebelig van dit soort trucs. Ik zie als ik wat van televisie. Is dit mooi, hè? Ja, ik vind het fantastisch. Nee, ik zit met protte respect. Je begrijpt me goed. Dit is toch fantastisch. Deze die ken gewoon... 5 krantenstukjes verloren in 5 biljetten van €50. Deze, En nou ben ze waarom. De krantenstukjes en de €50 biljetten binnen verdwenen. Ja, let maar kijk gewoon onder zitten. de neus, hè? Ja. Ik houd in Deze truc, ik houd in een soort mix van bewondering en irritatie erbij. Kun je ja. daar iets bij voorstellen? Daar moest je gewoon van genieten. Ja, nee, dat doe ik Dan wel. moest ik, het wonder besteedt nog. Ja, op televisie heb ik dan. Dan een show en dan gebeurt er van alles. Maar deze truc, die Daar ben heb, je toch helemaal gek van? die heb ik dus zelf maken. En met die methode werk ik die Fred Kaps truc mee maken heb. Weet je wel, van... Wij gaan muziek draaien. believe in angels, something good in everything I see. I believe in angels when I know the time is right for me. I'll cross the stream. I have a dream. I Have a Dream, prachtig nummer van ABBA. Ik draaide het van mijn gast van Joert. Meester Dijksma, die het een prachtig boek over zijn leven en eigenlijk zijn Google-carrière schreeuwen had. Onvoorstelbaar. Ja, we zijn al heel wat decennia trouwens, Dijksma. Voetbal, de stap je aan. Toen won je Googler worden. Wie dat eigenlijk de grote droom altijd? Om Googler te wezen en te worden? Daar ben ik eigenlijk inroegelen. Ja, omdat googling heel fascinerend vond. Ik Ja. van, het pakte die. Maar je had eigenlijk je jongensdroom verwezenlijkt dus. Nou, het wie eigenlijk niet eens zijn droom, wist wel. Het wie eigenlijk de roegels erin en optreden vond ik leuk. Ja, dat wie eigenlijk heel leuk, want ja, dan wie is die, hè? En dan jij is erbij. Ja. En ik wie in de tijd van Fred Kaps en die wie eigenlijk ja, in die begin heel fascinerend, hè? Als er één heel goed wie dat Fred Kaps en die is dan ik 3 keer wereldkampioen geweest. Ja, en die volgers dan wat, hè? Maar die hier eigenlijk ook hele mooie conferences erbij, hè? Dus ik heb nou ook nog een conferentie, ja, die heb ik eigenlijk oordaan van Fred Kaps. Weet je wel? Van, dat is hoe een Chinees de was aan de line hangt. en dan hier die een touw en dan boen hij aan dat touw een doekje. Die boen er aan vast. En daar heeft hij dan een mooi verhaal van bij. Ik lees me nooit zien hoe Chinezen de was aan de line hangen. Die gebruiken geen wasknippers. Nee, die knoopje de was aan de line. En er zijn al wat Chinezen, dus het scheelt mooi wat wasknippers. Alleen nog, er is één probleem. Als het nou begint te regenen, dan kan ze nooit zo snel die knopen loskrijgen. Maar er is een hele pintere Chinees was, Li Wang. En die had uitvoering het onzichtbare God. En dan pakt er zijn God. En zei, kan je net zien, want het is onzichtbaar. En dan zette hij dat op een wasline. En wees ik nog waar het ziet. En dan scoorde hij het doekje er naar dat God daar. En dan trok hij zo dat doekje geknoopt. Los van het touw. Nou, dat werd dan een prachtig verhaal. Dat hij dat betocht heeft. En dat gebruik ik nog steeds. Dat heb ik oernam van Fred Kaps. Die Fred Kaps is dan wel een beetje de Ja, rode lijn eigenlijk in jouw ja, die leven als zoals hij op Googler. televisie weer. Nou, dan moest dat zijn, hè. Dus, maar ja, dan moest het live zijn, hè. Want opnemen kost dat toen, hè. Maar toen is bijvoorbeeld binnen 11 of 13 uitzendingen geweest van Opus. En dat was toen een hit. En David Burglas, die treden daar ook in op. En die liet toen bijvoorbeeld, dat weet ik nog, een tafeldoensje met jouw meesting. En dan hoorde hij praten iedereen door die truc. Maar Fred Kaps, die presenteerde dat programma. En dat leidde hij vaak in maar een trucje. Nou, die trucjes vond ik al geweldig. Maar dat wie een programma, nou, dat heb je altijd bijblijven. Nou, hoe lang is dat nog wel in? Alleen, ja, er is niks van, er is niks op tape. Dus dat leeft alleen nog maar in je gedachten. Een mooie herinnering. Dat is een prachtige herinnering. Ja. Maar die Kaps is wel een beetje het grote voorbeeld Ja. dus geweest. Maar is 3 keer wereldkampioen geweest. Het eerste in Barcelona. En toen heb ik nog 14 dagen geleden, zei ik ineens nog een opname, dat wie in de jaren 50, nog een filmopname op YouTube
van dat congres. Nou, dat vind ik dan fantastisch. Dat is zondag in Linders. Hem in zwart-wit. Ik nog nooit zien hoe hij daar voor de eerste wereldkampioen is. Hier dat vond. En dan is dat ja, dat vind ik dan fantastisch. Dat dan de grote man dat dan... Maar hij is ook nog een keer... Had hij een lezing, jong. Hier in Lauwert. Bij de Magische Ring Friesland. Nou, ik vond dat geweldig, hè. Maar hij vertelde eigenlijk alleen nog op presentatie. Hij had maar 2 trucjes aanleggen. Maar hij vertelde hoe ze het brengen moest. Hoe ze eruit zijn moest. Want hij zei er zelf uit altijd als een heer. Wist je, hier dan zijn smoking aan. Maar hij vertelde dan ik... Voordat hij optreden, kon je nooit zitten. Want als je zitten kiest, dan krijg je altijd van die kreukels in de broek. En dat nam hij dan piskreukels. Maar hij zei... Ja, piskreukels. Maar hij zei... Dat ken net, hè. Als je op het toneel stiert, dan moet je geen kreukels in de broek. En hij weer zo op die klingen en alles en op het vertellen. En ik had het geweldig vond, want hij die op presentatie. En iemand die ik nog een truc met doekjes. En dan liet een doekje verkleuren van reed naar giel. Want hij vreeg meestal, wil je wat sjen laten? Dan kan ik daarna feedback aan. En toen wie die meende dat die truc... En die bracht ik heel goed. Ja, hij zei, dat brengt hem adem. Maar hij zei, ik heb die truc nooit dien. Want hij zei, de kerst nooit. Dit was zonder een gekreukeld doekje. En een doekje moet bij mij altijd praten. Daarom doe ik die truc net. Nou ja, en daarom zo vertelde hij erover. Wist je wel. En toen de volgende bijeenkomst, toen zeiden ze van, hoe vond je hem? Nou, er was iemand bij die zei, ja, die wil alleen maar trucjes zijn. Hij zei, ik vond het waardeloos. Dat ik praat op piskreukels. Hij zei. En ik had het geweldig vond. Ja. Maar dat verhaal, dat is al heel lang geleden dat hij bij ons was. Hè. Maar dat steekt me heel helder voor de geest. Ik heb het verhaal opgeschreven, want ik heb een verhaal over Fred Kaps genomen. Dat steerde ik in het boek. En ik heb dit verhaal daar ik in opgeschreven, want ik vond dat uniek. Google is lienig in de vingers en lienig met de geest, blauwe. Ja. Onthoud het verhaal dwaan kennen en dwar de boadje met de illusie, hè? Ja. Zat jij een gitje dat nog heel tijd goed of niet? Ja, ik heb nog van de week heb ik nog een verhaal maken hoe hij die titelbaum heeft geschreven voor het Googleblad. En hij die titelbaum, ja, die is, ja, ik meen 96 worden of zo. Maar die vond Google mooi. Ik had niet meer optreden, maar hij vond het instuderen en dan het inoefenen en dan dat terugbrengen. En dan wie het dan bij voor de familie, dat vond ik geweldig. Maar ja, die hier toch de laatste jaren dus, dat die stramme vingers hier en ja, daar hekken hij dus in nou. En dat vond hij dus heel sneu. Ben je ook er bang voor, hè? Nee, het is wat het is, hè. Het komt wat het is. Ja, net bang om in dat opzicht oud te worden. Net zozeer qua leeftijd en kalenderjaren, maar meer in dat je de vingers net meer wil en dat het onthoud minder wordt. Nou, ik heb wel dus dat ik steeds denk van, ja, ik doe dit nou. Maar ik vind het leuk, maar die meesten moeten het ook leuk vinden. Dus ik moet het wel goed in de gaten houden. Als het net meer kan, dan moet ik al stoppen. Ja. Want een collega Googelaar, Renke Kersma, vroeger een weekendvriend van mij, die is overleden. Maar die is op zijn zandigste stoppen. Ik mij het eigenmerk van, ja, ik wil net als oud man op het... Maar ja, ik zei, jongen, de kerst al, ik aftasten. Wie wat? Nou, hij zei, ik heb les een kindervoorstelling die, dat ging al de hele tijd lien. En toen moest ik een kindervoorstelling en ik kwam eraan. En er zijn een paar van die benden dat jij dat krijgt, maar die had man straks voor iets optreden. Hij zei, ik moet op die op hoor. Ja, maar je stond nog wel even trouw, net? Ik hoop het al. Ja. Want, alleen het verhaal, begint een glimpje. En ik zit in jouw eigen. En ik ging vrolijk terug, zolang het nog kan. Zo dank dat we dat willen. Ja, mooi dat je hem er weer in. Dank je wel. Dit boek hij eigenlijk helemaal zelf schreeuwen, opzet en uitbracht. Had mensen denken, dit verhaal van mensen, dat boek, wat waar moet ze dan wezen? Ik ga gewoon naar de boekwinkel gaan en dan zei ze, ik wil het boek Mensen die ik maar onvoorstelbaar. En dan duurt het een paar dagen, want die moeten dan bij die drukker komen letten en wij komen letten. En dan kan je het gewoon in de boekwinkel kopen. Onvoorstelbaar. Bij mij is er nog een deel 12. Zullen we het zo al praten? Dat zou ik heel leuk vinden. Ik, absoluut. Bij deze al praat. We draaien nog één plaat. Komt van jouw listje. Reinhard, Mij en Goedenacht Vrienden. Ja, prachtig versje. Ja. Ik dacht eraan, want ik heel vaak ook dan vroeger jongens optreden. En dan luister ik naar Radio 1.
Met het oog op morgen. En met het open, en die sluiten daar altijd mee af. Ja. En dan vond ik dat... ja, Nog dat- steeds trouwens. En dat doen ze nog steeds. Ja. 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 Schitterend nummer. En dan hoe toch nog even die jongen. En dan vond ik het prachtig hoe hij dat zei. Dat hij een sigaret roken. Ik vond het prachtig. Schitterend nummer. Dank u wel. Gradien. Es wird Zeit für mich zu gehen. Was ich noch zu sagen hätte, dauert eine Zigarette und ein letztes Glas im Stehen. Für den Tag, für die Nacht unter eurem Dach habt Dank.